Welkom bij Thales Nederlands. Zinnen maken. Zinnen maken systeem 1 met 1 werkwoord. Ik lees een boek. Hij belt de dokter. Zij zitten op de bank. De rode woorden zijn werkwoorden. De zinsopbouw probeer ik uit te leggen aan de hand van een tabel. In deze tabel zie je op de eerste plek het subject. Wie of wat? Daarmee bedoel ik een persoon of een voorwerp. Op de tweede plek staat het werkwoord. Het werkwoord is iets wat je doet, zoals lopen, werken, fietsen of zitten. Op de derde plek staat de tijd of de frequentie, zoals nu, vandaag, gisteren, iedere week of om 8 uur. En op de vierde plek de rest. Dit is vaak een zelfstandig naamwoord, zoals een voorwerp of een plaats. Ik lees een boek. Hij belt de dokter. Zij wonen in Nederland. Ik lees vandaag een boek. Hij belt deze week de dokter. Zij wonen 6 maanden in Nederland. Zinnen maken, systeem 1 met 2 werkwoorden. Ik moet morgen werken. Hij gaat morgen fietsen. Zij willen nu eten. Het tweede werkwoord is altijd de wij-vorm. Ik moet werken. Ik moet morgen werken. Ik moet morgen op kantoor werken. Hij gaat fietsen. Hij gaat in het bos fietsen. Hij gaat vandaag fietsen. Hij gaat vandaag in het bos fietsen. Zij willen eten. Zij willen nu eten. Zij willen pizza eten. Zij willen nu pizza eten. Dit zijn allemaal goede zinnen. Zinnen maken, systeem 2 met 2 werkwoorden. Eerst kijken we naar systeem 1. Die zag er zo uit. Dit is systeem 2. De tijd en het subject zijn omgedraaid. Voorbeelden van systeem 2. Morgen moet ik werken. Morgen moet ik op kantoor werken. Vandaag gaat hij fietsen. Vandaag gaat hij in het bos fietsen. Nu willen zij eten. Nu willen ze pizza eten. Een voorbeeldzin van systeem 1 en 2 met 1 of 2 werkwoorden. Hij fietst vandaag
in het bos. Dat is een goede zin. Vandaag fietst hij in het bos. Is ook een goede zin. Hij gaat vandaag in het bos fietsen. Is ook goed. Vandaag gaat hij in het bos fietsen. Dit zijn allemaal goede zinnen. Bedankt voor het kijken naar deze moeilijke les. En tot de volgende keer.